ZVL. Omroep ZVL. Ja, heel mooi, heel mooi. Ik voel me heel vereerd en was ook echt van, hoe zijn ze bij mij uitgekomen? Dat was het vooral, maar heel blij mee. Ja. Hoe zijn ze bij jou terechtgekomen? Goeie vraag, dat ga ik zelf nog even vragen. Heb ik eigenlijk niet eens gevraagd. Maar ik weet nog dat ik het zag en ik dacht van oké, ja, het zingen, acteren. Ik heb wel eens acteerd, zeker. Maar ze hebben me volgens mij nooit horen zingen. Dus ik dacht van oké, vind ik interessant. Maar ik sta wel klaar voor deze uitdaging, dacht ik. En een van de discipelen. En ook nog in je eigen regio. Hoe is dat om te mogen doen? Ja, fantastisch. Echt wel een hele grote reden ook om mee te kunnen doen. Dat was extra leuk toen je gevraagd werd. Ja, zeker. Ik mag toch gewoon Zeeland vertegenwoordigen. Ja, ik ben er wel blij om. En hoe gaat het met het repeteren, het oefenen van de teksten allemaal? Ja, wel goed. Ik denk dat we wel lekker bezig zijn als groep. Je merkt ook dat de mensen die de Passion maken, dat ze dat echt al heel lang doen. Altijd wel in dezelfde groep. Dus ook de mensen van de crew. En dat is wel heel fijn. Het is een ontzettend warm bad om in te vallen. En ik denk dat je dat ook wel gaat voelen, zeg maar, op beeld. Ja. En hoe is het voor jou? Ja, zeker hetzelfde. Ik ben het helemaal met haar eens. En je voelt en ziet wel echt dat ze het al 15 jaar doen. Ze weten heel goed wat ze willen zien en alles is heel goed geregeld. En we hebben gelukkig ook gewoon een hele leuke cast. Vast cliché zegt iedereen vast, maar het is wel echt zo. Dus ik denk dat je dat ook terug gaat zien op beeld. Ja. Hoe past de rol die je hebt ook goed bij jou, vind je? Maar ik vind niet echt dat ik op Peters lijk. Ik vind hem wel een heel warm persoon, dus dat ben ik zeker ook. Alleen is hij heel impulsief. En daardoor laat hij de bal vaak vallen bij zijn beste vriend Jezus. Dus dat heb ik wat minder. Maar hij is vaak wat onbenullig. Dus in dat opzicht niet, maar ik denk wel dat we beide warm zijn en het beste voor hebben. Ja. Er wordt hier natuurlijk het paasverhaal verteld. Kun je daar ook in vinden? Past dat ook een beetje bij je? Jazeker, en ik denk dat letterlijk iedereen zich kan vinden in het paasverhaal, op welke manier dan ook. En ook kan vinden in een karakter. Dat zelfs een Judas, die natuurlijk een beetje het zwarte schaap is tussen aanhalingstekens, kan je iets in vinden, snap je? Of kan je iets meegemaakt hebben in die trant. Dus ik denk dat iedereen zich wel erin kan vinden. En aan het einde van de dag denk ik dat het gaat om een verbroedering, een vriendschap. Ja. En hoe is het voor jou, het paasverhaal? Kan je daar ook een beetje in vinden? Ja, zeker. Ik denk dat verhaal waar het voor staat, dat is wat we nodig hebben op dit moment in de wereld. Die liefde en die vriendschap en er voor elkaar zijn, bij elkaar mogen aankloppen en weten dat iemand er voor je is. Ik denk dat dat fijn is om dat mee te maken op dit moment. Ja. Nou, ik hoef jou niks meer te vertellen over Zeeuws-Vlaanderen en hoe mooi het is, maar hoe is dat voor jou, Defano? Vind je het wat, Zeeuws-Vlaanderen? Ja, het ziet er wel mooi uit. De plekken die we tot nu toe hebben gezien, zijn wel mooi. Dus ik moet zeggen dat ik wel eens in Middelburg ben geweest en wel eens in Goes, maar ook dan alleen in het centrum. En nu krijg ik eigenlijk heel veel meer te zien. Dus ik vind het wel chill, want je komt er niet zomaar... Ik ben Amsterdammer, dus je komt er niet even om de hoek. Je moest eerst even zoeken, Terneuzen, waar ligt dat eigenlijk? Ja, nou, dat wist ik nog net. Maar het was wel van, ik zag 2,5 uur reizen. Ik dacht, dat is heel ver. Ja. Nu zei je net zelf nog van, ze hebben mij nog nooit horen zingen. Lukt dat wel een beetje? Kan je het wel een beetje? Jawel. Ik zie Mike al knikken, dus die zegt ja, maar iedereen zegt echt van ja, nee, het klinkt goed, het gaat gewoon lekker. Dus ik ben er blij mee, dus jullie mogen het binnenkort ook horen. ZVL. Omroep ZVL.